In deze reeks afleveringen laten we u vanuit vogelperspectief de veranderingen en ingrepen zien in het gebied tussen Blitterswijk en Wansum. Deze keer vliegen we boven het zuiden van Wansum, boven het Molenbeekdal langs de Venrayseweg. Daar is een tijdelijke brug gebouwd voor het grote materieel, de dumpers en graafmachines. In de verte de jachthaven en het witte gebouw links is Den Schellaard, dat in de komende jaren gesloopt zal worden om ruimte te maken voor het water. In het midden de oude brug met een onderdoorgang die als een soort flessenhals is voor de doorstroming van het water. Na uitdieping en verbreding wordt een nieuwe brug gebouwd in de Venrayseweg en zal het water, zoals hier op de tekeningen te zien is, vrij weg kunnen stromen. Dan vliegen we ook nog even over het Molenbeekdal, waar de Molenbeek rustig kronkelt. Maar dat is ook wel eens anders geweest. Bij hoogwater staat dit hele gebied vol, zoals op de foto te zien is.